allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Ik ga vandaag gewoon weer een dagje vloggen op stal. En ja, ik sta nu gewoon even in de stallen. Ik heb de paard net van de wei gehaald. Maar ja, het is een beetje moeilijk als je met drie paarden op een dijk loopt. Om dan je camera erbij te pakken. Ik heb Abby net eventjes gepoetst met mijn zus. Die is er een keertje mee. Die reed vroeger namelijk ook paard. Heel lang. Heeft Abby ook zo lang gereden. Maar die is een paar jaar geleden gestopt. Omdat ze er geen tijd meer voor had. En ze vond het ook niet meer zo leuk. Maar die is er weer een keertje mee. Dus ja, dat is helemaal leuk. En zoals je kan zien, aan mijn gezicht heb ik het heel erg warm. Het is ook heel erg warm. Zeker hier binnen in de stal. Maar ik ga nu even het zadel pakken. Die ligt hier. En zoals jullie aan mijn polo kunnen zien, heb ik het groene donkerblauwe polo aan. Dus ik ga ook met het bijhorende dekje rijden. Dat is deze. En deze peeskappen dan. Deze zijn van BR. En ik had ze even schoongemaakt. Oh shit. Oeps. Maar ik had ze even schoongemaakt. Omdat ze vies waren van alle buitenrijden en zo. Alle paardjes zijn ondertussen lekker aan het eten. Ze komen net van de wei. Waar ze nog niet genoeg hebben gegeten blijkbaar. Kijk. Dit dekje. Met ook groen. Wat je nu niet zo goed ziet. Maar deze ga ik even om. Wearing light shoes, walking down the shore, diving. Zo. Even mijn laarzen aandoen. Mijn tas is trouwens helemaal verrot al. Kijk, dit is de rits. En hier is het open gescheurd. En even kijken. Kijk, voor degene die zich afvragen zijn van Petri. Ik heb geen idee hoe ze heten, maar er zit een rits en een veter. En ik heb kleine korte supportjes erom. Omdat ik dat fijn vind. Walking down the shore, diving head first down to the ocean floor. Your dark brown eyes reflect fireflies, living bright nights, getting me high on life. It's a night to stay up late. Things we have to do can wait. We've got catching up to do. There's a catching up to do.
ik heb Abby even in de paddock gedropt. Abby! Hey! Kiekeboe. Hi Dickie. Hallo. Ja, dat ben je toch weer cute uit deze angle. Maar ik heb net even de spullen opgeruimd. Er viel niet echt veel af te zadelen natuurlijk. En shit, nu moet ik het halster pakken. Die ligt weer daar. Zo, ik heb weer even een ander, zeg maar, stalhalster. Want die grijze met die streepjes, die had ze kapot gemaakt. Dus, mag ik weer een andere gaan pakken. Totdat die weer kapot is. Kijk, cute. Kom maar. Nou, heb. Vind je stal. Goed zo. Goed hoor. Er ligt niks daar. Oh, even die afdoen. Anders dan gaan we problemen krijgen. En dan krijg je dus dit soort dingen. Had ze al toen ik er kocht hoor, maar ik ben ook wel eens een keer de peeskappen vergeten. En dat is zo slecht. Nou, ik ben weer helemaal klaar. Dus ik hoop dat je deze vlog leuk vond. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doeg! Hey guys, het is inmiddels de volgende dag. En ik wilde jullie nog even antwoord geven op een heel veel gestelde vraag de laatste tijd. Namelijk, kom ik naar Horse Event? En het antwoord op de vraag is ja, ik kom naar Horse Event dit jaar. Ik ben er sowieso zaterdag en zondag waarschijnlijk ook. Vrijdag waarschijnlijk niet, omdat ik dan gewoon naar school moet. Meer informatie volgt nog over waar je me kan vinden en hoe en wat. En ik heb iets heel erg leuks voor jullie. Ik heb namelijk een kortingscode voor jullie. Ik zal hem hier even in beeld zetten. En met deze code kan je dus een Horse Event kaartje kopen met 20% korting. Super chill. Dus gebruik hem zeker als je nog geen kaartje hebt en graag naar Horse Event wil. Ik zal er in ieder geval zaterdag en zondag waarschijnlijk zijn. Dus ik hoop dat ik jullie daar zie. Laat het weten in de reacties als je komt. En meer informatie volgt nog. Zoals ik al zei, volg me even op Instagram. @leanne_abigail voor updates en zo. Nou, dat was het even voor zover. Dan wil ik jullie bedanken voor het kijken naar deze vlog. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat even in de reacties achter of jullie bij ons met Necro rijden. En dan zie ik jullie hopelijk de volgende keer weer. Doei doei!